Hij koopt het brood. He buys the bread. Zij leest een boek. She reads a book. Ze bezoeken de stad. They visit the city. Hij opent de deur. He opens the door. Zij drinkt de koffie. She drinks the coffee. Zij schrijft een brief. She writes a letter. Hij leest de krant. He reads the newspaper. Zij koopt de jurk. She buys the dress. Ze zien de film. They see the movie. Ze bouwen een huis. They build a house. Hij sluit het raam. He closes the window. Zij opent de winkel. She opens the shop. Hij draagt de jas. He wears the coat. Hij leest het menu. He reads the menu. Ze kopen de tickets. They buy the tickets. Zij bezoekt het museum. She visits the museum. Hij drinkt het water. He drinks the water. Zij opent het boek. She opens the book. Ze leren de taal. They learn the language. Hij speelt het spel. He plays the game. Zij koopt het cadeau. She buys the gift. Hij schrijft het bericht. He writes the message. Zij leest de mail. She reads the email. Ze zien de docent. They see the teacher. Hij neemt de taxi. He takes the taxi. Zij koopt het fruit. She buys the fruit. Hij opent de doos. He opens the box. Zij leest het artikel. She reads the article. Ze bezoeken het park. They visit the park. Zij draagt de tas. She carries the bag. Hij koopt de schoenen. He buys the shoes. Ze zien de zee. They see the sea. Hij leest het boek. He reads the book. Zij maakt de foto. She takes the photo. Ze openen de deur. They open the door. Ze kopen het eten. They buy the food. Hij wast de auto. He washes the car. Zij drinkt de thee.
She drinks the tea. Hij opent het raam. He opens the window. Zij leest de tekst. She reads the text. Hij sluit de winkel. He closes the shop. Zij koopt de bloemen. She buys the flowers. Hij leest de kaart. He reads the map. Zij opent de fles. She opens the bottle. Ze bezoeken het hotel. They visit the hotel. Zij schrijft het verhaal. She writes the story. Hij koopt het ticket. He buys the ticket. Ze zien de bergen. They see the mountains. Hij draagt het shirt. He wears the shirt. Zij leest het boek. She reads the book. Ze nemen de taxi. They take the taxi. Hij koopt de krant. He buys the newspaper. Zij opent de deur. She opens the door. Ze eten de soep. They eat the soup. Hij leest het bericht. He reads the message. Zij draagt de jurk. She wears the dress. Ze bezoeken het museum. They visit the museum. Ze openen de winkel. They open the shop. Hij draagt de tas. He carries the bag. Zij koopt de schoenen. She buys the shoes. Hij leest de tekst. He reads the text. Zij opent de doos. She opens the box. Zij draagt de jas. She wears the coat. Ze eten het eten. They eat the food. Ze kopen het fruit. They buy the fruit. Ze drinken de thee. They drink the tea. Hij opent de fles. He opens the bottle. Zij koopt het boek. She buys the book. Zij opent het raam. She opens the window. Hij koopt de tas. He buys the bag. Hij leest de mail. He reads the email. Zij leest de krant. She reads the newspaper. Hij koopt het fruit. He buys the fruit. Ze bezoeken de markt. They visit the market. Hij eet het brood. He eats the bread.
Ze drinken de koffie. They drink the coffee. Ze zien de winkel. They see the shop. Zij koopt de tas. She buys the bag. Hij koopt de bloemen. He buys the flowers. Ze drinken het water. They drink the water. Hij drinkt de koffie. He drinks the coffee. Ze kopen de koffie. They buy the coffee. Zij koopt het brood. She buys the bread. Ze kopen het brood. They buy the bread. Zij draagt het shirt. She wears the shirt. Hij kookt de pasta. He cooks the pasta. Zij snijdt de tomaat. She cuts the tomato. Ze bakken het brood. They bake the bread. Hij proeft de soep. He tastes the soup. Zij maakt de salade. She makes the salad. Ze wassen de groenten. They wash the vegetables. Ze nemen een douche. They take a shower. Ze gebruiken de zeep. They use the soap. Ze spelen het spel. They play the game. Hij wint de wedstrijd. He wins the match. Zij verliest de bal. She loses the ball. Hij gooit de bal. He throws the ball. Zij vangt de bal. She catches the ball. Ze trainen de spieren. They train the muscles. Zij schrijft het rapport. She writes the report. Ze sturen de mail. They send the email. Hij belt de klant. He calls the client. Zij opent het bestand. She opens the file. Ze plannen de vergadering. They plan the meeting. Zij plant de bloemen. She plants the flowers. Hij graaft de grond. He digs the soil. Hij knipt de takken. He cuts the branches. Zij verzamelt de bladeren. She collects the leaves. Ze verzorgen de tuin. They take care of the garden. Ze kijken naar de sterren. They look at the stars. Hij volgt de route. He follows the route. Zij leest de kaart. She reads the map. Hij klimt de berg.
He climbs the mountain. Zij draagt de rugzak. She carries the backpack. Ze bereiken de top. They reach the top. Hij zet de televisie aan. He turns on the television. Ze luisteren naar de muziek. They listen to the music. Hij kiest de film. He chooses the film. Zij zet het geluid harder. She turns the sound louder. Zij koopt de groenten. She buys the vegetables. Hij betaalt de rekening. He pays the bill. Ze dragen de tassen. They carry the bags. Hij zoekt de korting. He looks for the discount. Zij kiest het product. She chooses the product. Ze verlaten de winkel. They leave the store. Ze leren de woorden. They learn the words. Hij schrijft de zin. He writes the sentence. Hij herhaalt de les. He repeats the lesson. Zij begrijpt de vraag. She understands the question. Ze oefenen de taal. They practice the language. Hij opent de laptop. He opens the laptop. Zij typt het bericht. She types the message. Ze sturen de foto. They send the photo. Hij downloadt het bestand. He downloads the file. Zij slaat het document op. She saves the document. Zij voert de hond. She feeds the dog. Hij aait de kat. He pets the cat. Ze wassen het dier. They wash the animal. Hij loopt met de hond. He walks with the dog. Ze verzorgen het huisdier. They take care of the pet. Ze rijden naar het strand. They drive to the beach. Hij parkeert de auto. He parks the car. Hij pakt de sleutel. He takes the key. Zij sluit de auto. She locks the car. Ze verlaten de straat. They leave the street. Hij bestelt de pizza. He orders the pizza. Zij kiest de pasta. She chooses the pasta. Ze delen het dessert. They share the dessert. Zij drinkt de wijn. She drinks the wine. Zij koopt het ticket. She buys the ticket.
Hij vindt de stoel. He finds the seat. Zij leest het schema. She reads the schedule. Ze reizen naar de stad. They travel to the city. Hij kijkt naar het schilderij. He looks at the painting. Zij leest de informatie. She reads the information. Hij maakt een foto. He takes a photo. Zij loopt door de zaal. She walks through the hall. Ze verlaten het gebouw. They leave the building. Hij opent de koelkast. He opens the fridge. Zij pakt de melk. She takes the milk. Hij snijdt het brood. He cuts the bread. Zij zet de tafel. She sets the table. Ze eten samen. They eat together. Zij wast de kleren. She washes the clothes. Hij droogt de was. He dries the laundry. Ze strijken de shirts. They iron the shirts. Hij vouwt de kleren. He folds the clothes. Zij legt de was weg. She puts the laundry away. Ze organiseren de kast. They organize the closet. Ze openen het boek. They open the book. Hij leest het hoofdstuk. He reads the chapter. Zij markeert de zin. She marks the sentence. Hij begrijpt de tekst. He understands the text. Zij schrijft de notities. She writes the notes. Ze leren samen. They study together. Hij zet de wekker. He sets the alarm. Zij wordt vroeg wakker. She wakes up early. Ze beginnen de dag. They start the day. Ze verlaten het huis. They leave the house. Zij koopt de medicijnen. She buys the medicine. Hij bezoekt de dokter. He visits the doctor. Ze wachten in de kamer. They wait in the room. Hij beschrijft de pijn. He describes the pain. Zij krijgt het advies. She receives the advice. Ze volgen het plan. They follow the plan. Ze spelen de muziek. They play the music. Hij zingt het lied. He sings the song. Zij hoort de melodie.
She hears the melody. Hij kiest de gitaar. He chooses the guitar. Zij leert het lied. She learns the song. Ze oefenen samen. They practice together. Zij begroet de gasten. She greets the guests. Ze praten in de kamer. They talk in the room. Hij serveert de drank. He serves the drink. Zij brengt het eten. She brings the food. Ze genieten van het feest. They enjoy the party. Zij kiest de film. She chooses the film. Ze zitten in de zaal. They sit in the hall. Ze verlaten de bioscoop. They leave the cinema. Ze lopen in het park. They walk in the park. Hij ziet de vogels. He sees the birds. Zij hoort het geluid. She hears the sound. Hij volgt het pad. He follows the path. Zij zit op de bank. She sits on the bench. Ze genieten van de natuur. They enjoy nature. Zij sluit het raam. She closes the window. Ze maken het huis schoon. They clean the house. Hij veegt de vloer. He sweeps the floor. Zij wast de tafel. She washes the table. Ze ruimen alles op. They tidy everything up. Hij opent de koffer. He opens the suitcase. Zij pakt de kleding. She packs the clothes. Ze controleren het paspoort. They check the passport. Hij sluit de rits. He closes the zipper. Zij draagt de koffer. She carries the suitcase. Ze vertrekken op tijd. They leave on time. Zij bestelt de koffie. She orders the coffee. Ze zitten aan de tafel. They sit at the table. Zij kiest de taart. She chooses the cake. Ze genieten van de pauze. They enjoy the break. Ze repareren de fiets. They repair the bike. Hij draait de schroef. He turns the screw. Zij gebruikt het gereedschap. She uses the tools. Hij controleert het wiel. He checks the wheel. Zij pompt de band. She pumps the tire.
Ze testen de fiets. They test the bike. Hij zet de tent op. He sets up the tent. Zij maakt het vuur. She makes the fire. Ze koken op het vuur. They cook on the fire. Hij verzamelt het hout. He gathers the wood. Zij brengt het water. She brings the water. Ze slapen in de tent. They sleep in the tent. Zij sluit de winkel. She closes the shop. Hij telt het geld. He counts the money. Ze controleren de voorraad. They check the stock. Hij noteert de cijfers. He notes the numbers. Zij bewaart het geld. She stores the money. Hij verwelkomt de gasten. He welcomes the guests. Zij neemt de jas. She takes the coat. Hij wijst de plaats. He shows the place. Zij brengt de drank. She brings the drink. Hij wast de borden. He washes the plates. Zij droogt de glazen. She dries the glasses. Ze ruimen de keuken op. They tidy the kitchen. Zij maakt de kast schoon. She cleans the cabinet. Ze sluiten de keuken. They close the kitchen. Hij zet de muziek aan. He turns on the music. Ze dansen in de kamer. They dance in the room. Zij zingt het lied. She sings the song. Ze genieten van de avond. They enjoy the evening. Ze zoeken de sleutel. They look for the key. Hij vindt de sleutel. He finds the key. Zij opent de kast. She opens the cabinet. Hij pakt het boek. He takes the book. Zij leest de pagina. She reads the page. Ze sluiten de kast. They close the cabinet. Hij zet de fiets neer. He puts the bike down. Ze lopen naar huis. They walk home. Ze gaan naar binnen. They go inside. Zij bakt de koekjes. She bakes the cookies. Hij mengt het deeg. He mixes the dough. Ze gebruiken de oven. They use the oven. Hij proeft het deeg.
He tastes the dough. Zij legt de koekjes. She places the cookies. Ze wachten op het resultaat. They wait for the result. Ze rijden naar het dorp. They drive to the village. Hij volgt de weg. He follows the road. Zij leest het bord. She reads the sign. Hij stopt de auto. He stops the car. Ze bezoeken de plaats. They visit the place. Hij opent het boek. He opens the book. Ze bespreken de tekst. They discuss the text. Hij stelt de vraag. He asks the question. Zij geeft het antwoord. She gives the answer. Ze begrijpen de les. They understand the lesson. Zij koopt de verf. She buys the paint. Hij schildert de muur. He paints the wall. Ze kiezen de kleur. They choose the color. Hij gebruikt de kwast. He uses the brush. Zij vult de emmer. She fills the bucket. Ze maken het werk af. They finish the work. Ze openen het raam. They open the window. Hij voelt de wind. He feels the wind. Hij kijkt naar buiten. He looks outside. Hij pakt de tas. He grabs the bag. Zij controleert de inhoud. She checks the contents. Ze dragen de spullen. They carry the items. Zij zet de tas neer. She puts the bag down. Ze beginnen het werk. They start the work. Zij zet de plant. She places the plant. Ze verzorgen de bloemen. They take care of the flowers. Hij snijdt de bladeren. He cuts the leaves. Zij kiest de pot. She chooses the pot. Ze verplaatsen de plant. They move the plant. Ze openen de laptop. They open the laptop. Zij typt de tekst. She types the text. Hij slaat het bestand op. He saves the file. Hij trekt de jas aan. He puts on the coat. Zij doet de schoenen aan. She puts on the shoes. Hij sluit de deur. He closes the door.
Zij pakt de sleutel. She takes the key. Ze lopen naar buiten. They walk outside. Hij haalt het cadeau. He takes out the gift. Ze bekijken het cadeau. They look at the gift. Hij bedankt haar. He thanks her. Zij glimlacht naar hem. She smiles at him. Ze vieren het moment. They celebrate the moment. Ze lopen door de straat. They walk through the street. Hij ziet de winkel. He sees the shop. Zij kijkt naar de etalage. She looks at the display. Zij gaat naar binnen. She goes inside. Ze bekijken de producten. They look at the products. Hij zet de radio aan. He turns on the radio. Zij luistert naar het nieuws. She listens to the news. Ze horen de muziek. They hear the music. Hij kiest het kanaal. He chooses the channel. Zij zet het geluid zachter. She lowers the sound. Ze luisteren samen. They listen together. Hij kiest de hoek. He chooses the angle. Ze bekijken de foto. They look at the photo. Hij slaat de foto op. He saves the photo. Zij deelt de foto. She shares the photo. Ze bewaren de herinnering. They keep the memory. Hij zet de stoel neer. He puts the chair down. Zij gaat zitten. She sits down. Hij brengt het boek. He brings the book. Zij leest het verhaal. She reads the story. Ze luisteren naar elkaar. They listen to each other. Zij doet het licht uit. She turns off the light. Ze gaan naar bed. They go to bed. Hij legt het boek neer. He puts the book down. Ze slapen rustig. They sleep peacefully. Hij opent de agenda. He opens the agenda. Zij plant de afspraak. She plans the appointment. Ze controleren de datum. They check the date. Hij noteert de tijd. He notes the time. Zij bevestigt de afspraak. She confirms the appointment. Ze volgen het schema.
They follow the schedule. Zij kiest de route. She chooses the route. Hij start de motor. He starts the engine. Ze volgen het verkeer. They follow the traffic. Hij stopt bij het licht. He stops at the light. Zij kijkt naar het bord. She looks at the sign. Ze bereiken de bestemming. They reach the destination. Ze openen de kast. They open the closet. Hij pakt de jas. He takes the coat. Zij kiest de schoenen. She chooses the shoes. Hij wast het fruit. He washes the fruit. Zij snijdt de appel. She cuts the apple. Hij legt het bord neer. He puts the plate down. Zij schenkt de melk. She pours the milk. Hij leest de zin. He reads the sentence. Ze vertalen de tekst. They translate the text. Hij schrijft het woord. He writes the word. Zij controleert het antwoord. She checks the answer. Ze begrijpen de oefening. They understand the exercise. Ze zetten de stoelen neer. They put the chairs down. Zij verwelkomt de groep. She welcomes the group. Hij legt de regels uit. He explains the rules. Zij geeft de instructie. She gives the instruction. Ze beginnen de lee. They start the lesson. Hij opent de app. He opens the app. Hij leest het antwoord. He reads the reply. Zij reageert snel. She responds quickly. Ze sluiten de app. They close the app. Hij wacht bij de ingang. He waits at the entrance. Ze tonen het ticket. They show the ticket. Hij loopt naar binnen. He walks inside. Zij zoekt de stoel. She looks for the seat. Ze beginnen het evenement. They start the event. Ze pakken de koffers. They pack the suitcases. Hij controleert het paspoort. He checks the passport. Zij sluit de tas. She closes the bag. Hij draagt de koffer. He carries the suitcase. Ze vertrekken samen. They leave together.
Hij zet de tafel klaar. He prepares the table. Zij legt de borden neer. She puts the plates down. Ze brengen het eten. They bring the food. Hij schenkt het water. He pours the water. Zij serveert de soep. She serves the soup. Ze eten rustig. They eat calmly. Hij voelt de lucht. He feels the air. Ze ademen diep. They breathe deeply. Ze gaan verder. They continue. Hij zet de tas neer. He puts the bag down. Zij trekt de jas uit. She takes off the coat. Hij hangt de jas op. He hangs the coat up. Zij loopt naar binnen. She walks inside. Ze rusten even. They rest for a moment. Hij zet de computer aan. He turns on the computer. Zij opent het document. She opens the document. Ze bewerken de tekst. They edit the text. Zij controleert de details. She checks the details. Ze gebruiken de handdoek. They use the towel. Hij legt de handdoek neer. He puts the towel down. Zij sluit de kraan. She closes the tap. Ze verlaten de kamer. They leave the room. Ze openen de koelkast. They open the fridge. Hij pakt de melk. He takes the milk. Zij kiest het eten. She chooses the food. Ze beginnen te eten. They start eating. Zij haalt het product. She takes out the product. Ze bekijken het item. They look at the item. Hij leest de instructie. He reads the instruction. Zij volgt de stappen. She follows the steps. Ze gebruiken het product. They use the product. Zij zet de stoel neer. She puts the chair down. Hij gaat zitten. He sits down. Ze praten samen. They talk together. Hij vertelt het verhaal. He tells the story. Zij luistert aandachtig. She listens carefully. Ze delen ideeën. They share ideas. Hij voelt de zon.
He feels the sun. Zij draagt de bril. She wears the glasses. Hij kijkt naar de lucht. He looks at the sky. Zij loopt verder. She walks further. Ze genieten van het weer. They enjoy the weather. Zij begroet de buren. She greets the neighbors. Ze praten even. They talk briefly. Zij kiest de kleding. She chooses the clothes.